Dank ja. Kan ik spelen wat beter? Yeah. Nice try, too. Ik kom weer. Ik kom maar. Levi? Beetje. Ja, wat moet ik? Hey, waarschijnlijk. Ik ga weer klein te leggen first aid kit. Levi, kom terug. I see power. Yay! Thank you. Kom nu. Yes. Yes. Hoe zit de ledger uit dat eigenlijk? Yes. Ja, die zijn al snel zonder. Oh. Nee. No dat jou in. Daar een stukje dat je nog. Maar ik had zo'n leven vluchten. En nou. Yay! Hey smoke. Ik ben shock. Yay! Yay! Ja. We kan er daar. Left 4 Dead extreme pistol. Ja. Ben ik goed voor haar? Tik ik dit op mijn bed. De verlang. Ga helvete is dat net? I hear. Ik moet dan met je. Yeah! Nee, ik moet opvallen. Ja. Ik kan. Ja, dit is net maar weg kan Dutch. Oké, noteer dit. Nu is je. Waar is die titeling? Ja, waar is je titeling? Dat is mijn zoetje. Jammer. Dan kan je eerder. Stop freak! Eet je dit zo? Wat ben je zo? Ik ben break out! Het is super snel dan. Ik vind het aan de Oh, ik wat? Right there. Kill the light, man. Flashlights off. Lights off. Yeah. Right. Yeah.